Heerenveen eindigt voor de tweede keer op Riga als 8e en dit wordt nou in de play-offs op Chin FC Twente. En dus is alles weer mogelijk. En bij Cambuur hebben we een soort Spielersorski-naam van het publiek. En dan dienen ze mooi een klinkende 4-0 overwinning op RKC. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Daar is dan de ontlading en het is de onfieder. Pavel Botjevic met een kopbal in de kruising. Facet Tahiri en Sam maakt Heerenveen de 1-0. Bangura, maar ja! Doelpunt! Robert Ulrike Sambisa. Doelpunt! David Sambisa! En het is op een ei Cambuur dat scoort. Jongen. Het is 4-0 van de Jouters worden. Het doelpunt is van Milan Smit en die zorgt ervoor dat de uitslag heel groot wordt. Daar is de beslissing van invaller Jay Noedeli. Heerenveen maakt het de 2-0 hier in een uitverkocht Apeldoorn stadion. En dus het is alweer op de banken. Heerenveen gaat bij de play-offs waar Europees voetbal. Ja, en de man die zit er alweer klaar voor. Want waarom? Nee, tretje een weekend vakantie. Daar is hij. Olé. Geert van Thun, Roelof de Vries. In Spanje schijnt altijd de zon. En Ander Faber natuurlijk. Zeker. Maar mooi is de beste, Geert. Ja, ik ben blij, jongens. Ja, toch? Ja, blij. Fijn. Hij is een mooie vakantie, jongen. Schitterend kind. Ja, prachtig. Ja? Ja, mooi. Sevilla speelt het Europa Cup finale, hè? Ja. Ben ik best. Oh, kijk. Ah. Ja, dat was mooi. Net bij Maar de jongens, wedstrijd. het rint al hier mij een sisser, hoor. Denk ik. Waar is het ook eens een keer West? Bij Sevilla? Ga ik wel Was stellen. dat lekker best? Ja, ik had direct West, Sofia. Ik heb bij Real Betis best. Ja, wij ben in ik Sevilla. ook. Ja. Ben ik bij. Ja, Real oké. Betis. Hek bij voor de fanshop staan. Oh ja, Hek nog mooi even stadion is dat, jong. Ja. Oh, prachtig. Ja. Vind jij Maar goed, het scheelde net een heel soort. Of Oh. deze hele sportcast. Koen net er ook in. Wat dan? Wat Ja, voor nou nou? ja. Want dit weekend wie ik mooi gezin op het Ameloon. En wij hier juist de boord van zo'n oeren. Maar de boord, Oh, nee. hier vertraging van een oeren. Dus toen wij onkwamen, toen moest die boord van 6 oeren moest toch onkomen. Ja. En wij komen on in Holwert. En toen was er dus een probleem met die auto bregen. Ja, hier is de auto bij die? Nee, gelukkig net. Nee, die hier wij parkeerd in Holwert. Dus want stel je voor, dan hier die podcast net er ook in kind. Nee. Of erger nog, dan hier Roelof presenteren man. Hij heeft weer een sneetje gevonden. Hij liet sneren. Sneer van. Nee, Dat is hier relatief liet- mooi. Heel liet liet sneren. ja. Liet Ah, sneren. liet sneren. Maar Roelof, Heerenveen wint van Go Ahead Eagles. Ja, dat klopt. Waar hier dat toch, hè? Ja, Andor, wij, dat hier wij toch. Tuurlijk. Dat hier wij toch. Kennis. Ja, natuurlijk. Maar Roelof hiet 50-50. Ja, 50-50. Ja. Heeft hij altijd fit? Nou, Ja, 50-50. Altijd Dubbeltje op samen. zijn konto. Hij is altijd zo van play-offs. Dubbel. Wij zijn, Geert? Ik heb het zijn. Ze willen Sander hek zijn. Ja, nou ja, dat... Nou, dat nog krijg net, maar... nou dan was de damesclub nog trouwens. Die gingen er al. Dat lekker Ja, de te Nijwieken nog. Nijwieken. Ja, daar zit... Want we moeten Geven we het nog even terug? Ja, ja. Oh, oké. Oh, nee, maar dan kunnen we dat inderdaad... Maar de sportcast bedoel je? Ja, maar de sportcast. Ja, zeker. Want Want het seizoen is haast dingen. Maar er komen nog hele mooie gasten nog. Oh. Misschien. Oh. Hè, dat zou mooi zijn. Oh, we gaan mooie ideeën. Ja, Nee, goede gaan we- ideeën. ja, ja. Goeie Fijne ideeën. ideeën. Maar Roelof, Ja. 50-50, dubbeltje op zijn kant. Hoe wie het in het Abelense stadion? De eerste helft vol. Tweede helft wie Go Ahead Eagles, dat ben hier helemaal clear. En wie Heerenveen ik beter. Maar de eerste helft, wie Go Ahead Eagles misschien naast dat doelpuntje op de kant, naast neigt het misschien een beetje naar Deventer zelfs. Maar goed jongens, uitverkocht stadion, Ja. mooie sfeer. Ja. Het debuut van Jan Bekkema. Jan Bekkema. Ja. Eigenlijk wie dat het mooiste moment. Ja? Ja, ik vond het echt een mooi moment. Zo, het is sowieso mooi dat het Abelense stadion weer uitverkocht is. Hè, want we hadden natuurlijk de wedstrijd in Grains en Feyenoord gewoon dat het vanwege veiligheidsredenen net uitverkocht rekken koer vanwege de clubkaart en zo. Het is in Ajax en Cambuur had het wel vol zitten. Nou dan weer in die wedstrijd in Go Ahead Eagles dat het daar vol zit is gewoon mooi. Dik 26.000 man. En ik denk nog echt ergens om. Dus Is dit wie dat trouwens het Hans Anker effect? Want die had natuurlijk vorige die week had bij je- u oproepen. Wie wil binnen no time daarna uitverkocht voor me op. Ik denk dat het iemand door te krijgen heeft. Goeie Dit is het oors. Zo'n podcast doet toch wel wat, hè, mooi mee. Dit is het toneel. Dat weet Etienne Rijnen. Want Etienne Rijnen had tas zijn. hè? Dat is hier van die spectaculaire gasten. Ja, die komt hier een keer aan tafel. Ja, in kwatten. In kwatten. Ja, de vraag Ja. is even wanneer. Maar, Ja, maar hij komt. Hij komt. Hij komt, zeker. En dossier is weer bij Cambuur RKC, Geert. Nou ja. Wat bedoelt je hier Ja, mooi te wat zeggen? is dit? Wat- Nou ja, dan winnen we dus, hè. Dan winnen we dus. Dan winnen we dus. Ja, overigens, jongens, heb ik correct het bericht leven dat Stukken een stoel door is. Oh, Stukken een stoel? Dirk Roelsema. Dirk Roelsema. De Dan topscorer. heeft hem helemaal. Ja, achter Jan Bruin. Topscorer van Cambuur.
84 jaar is hij worden, Dirk. En nou ja, vanaf het begin van 1964 dus bij Cambuur. Clubtopscorer. Zo heeft er misschien nog wel voetbal in. Nou, daar zit ik me nou. Ik weer vrij jong toen ik maar ik heb net echt op netvlies als voetballer. Maar het feit dat ze die man stuk in een stoel noemden. Ja, hoe komt hij on die ja, bijnaam? dat weet ik. Dat maar nou dochter. Ja, dan komt erop op die. Ja, en dat krijg ik even net paraat. Maar misschien al je nou wat in een vakantiemodus. Ja, Bovendien bij de ja, en ik Google even. Google even, ja. Oh, dat Google even. Even, want ik jij dit bericht Stuk krijg. in een stoel. Weet je op Google? En Stuk in de stoel. normaal als je, er zit ik wel een hoofdstuk van hem in dat prachtige dikke Rutte Tegel, dat boek. van Cambuur. Ja. Dirk Roelfsema, dat is een echt een bekende naam, hè? Hoor. Ja, Ja, zeker, zeker. echt wel fantastisch. Komt ja. ook heel vaak voor in van die Cambuur-quizjes, hè? Dirk Roelsma. Ja. Achter Jan Bruin. Jan Bruin had hem inhellen, volgens mij, als topscorer aller tijden. Maar stuk in de stoel. Dirk Roelsma, die zit op nummer 2. Ja. Maar goed, dossier dus bij Cambuur RKC. Ja, dat zie ik. Dat is een wedstrijd die nergens meer om gaat. nee, maar maar- ik kreeg die commentaar dat wie er net al nooit hier. Nee, kom op, zeg. Want Ulrike scoort aan mij dat. Het Nee. zo krijg ik zeggen, en als nou de verslagjouwer ik nog wat zagerijn aan het dialog, dan blijft er net zo volle middel worden. Dus ik denk, laat ik nou vooral de fleurige factor wezen. Maar ik hier daar echt wel reden voor, want het, nou ja, als je maar constateren dat RKC Waalwijk dat hier wel kleer. Die wie kleer. Die loden er net meer in. Nou, die ging volgens mij gezin om play-offs, die spelers. En die trainer, die baalde als een stekker, want die zei, ja, de sportman in mei en dit. Ja, Jozef Oosting. Ja. Oosting die hier naar Twente, dus dat is echt kleer. Maar ja, hoe zeg ik het zeggen? Er zie je het wel wat in dat elftal. Zeg van ja, godverdikke, de laatste wedstrijd, we willen toch wat sneller. Ik vond dat wel mooi en sympathiek om te zien. Die Bangura, en die weer uitermate emotioneel naar de wedstrijd, maar die gie als de brandweer in de eerste 10 minuten. Ja, die Jurek de voorzet op Uldrikes en dan scoort Uldrikes, hoe is het mogelijk? Eerste Ja. van het seizoen. Maar Cambuur heeft er nooit zo'n beetje van, zo'n beetje elke niet het zijn Auski naam. Want er is net een speler die het beelden wil onder deze trainer. Nee, dat is... George, de resultaten zijn al 1,5 jaar slecht. Ulte. Ja, precies. Nou, en ik heb daar ook wel wat geloeden dat Oh jee. er deze week toch wel een gesprek plaatsvindt terug de directie met George Ulte. Dat hij toch wel ietsje oors onvleenen met al jaar, want hij rekt de spelers net. En dat binnen de klachten die het echt uit de spelersgroep komen. Zeg van, het is een hele goede trainer, hij heeft reuze verstand van voetbal. Maar eerlijk, ja, als het kwart is, hij krijgt het net bij die groep binnen. En dat binnen de klachten van de spelers. Want je zoen zei ze Cambuur wint met 4-0. Dat jou dan een beetje hoop voor de tak komt. Nee. Maar dat jij zei hier. Ja, nee, maar het heeft geen enkele nut, want alles wat er in het veld staat, dat is een beetje voort. Dat klinkt een beetje als Ruud van Nistelrooy. Die jet had er 8 spelers ontmuiten binnen. En ze zei van, ja, ik heb vertrouwen in hem. En is het een beetje daar maar veel gelijk of zo? Nou, Samal is Ja, net. maar Ulte slaapt net op. Oké. Nee, dat zal hij niet dan, denk ik. Maar En Cambuur zult net nog Cambuur zult net dien, ja. Want dan hadden ze trainers Ja, betalen. want ze trainen betalen, want Henk de Jong zijn contract traint ook net terug. Nee, maar dit... Maar goed, Ruud van Nistelrooy is financieel onafhankelijk. Dat is Precies, dat is een volstrekt onafhankelijke geest aan alle kanten. Financieel. Dat scheelt natuurlijk, daar stap je net zo gauw op. Ja. Maar Nee, dat zou niks dit ben hoe slim het is. Dit ben wel de loon die ik vanuit redelijk betrouwbare hoekje. Voest dat ik trouwens, als je door het Oski neemt, voest dat ik nu, voordat er juster een speler wie, of juster, ik ben helemaal maar de dagen niet, maar Snijn een speler wie, die het eigenlijk verwachtte dat er echt Oski van hem naam waard. Dus die stierde te wachten, maar er waard geen Oski van hem naam. Dat wie? Remco Balk. Remco Balk. Die stier maar te wachten en die maar ik heb dit nou wat van afstand volgen, maar ik heb ergens lezen dat Remco Balk die volgens weer hier van Utrecht. Ja, dat klopt het. Dat was ik. Alleen een Remco nog Balk net die wie zelf in de veronderstelling, er wordt Oski van mijn naam. Want dat gebeurt, dat klopt. ik nou ja, in principe waarom de Utrecht Cambuur had in die de intentie uitsprutsen dat ze wel Balk nog een keer Omdat hij het zo goed dien heeft dit seizoen. Nou, omdat ze denken dat hij van meerwaarde wezen kan in de KKD. Okay, Ja, de cynische ondertoon in die vraag. Ja. Het geldt overigens ook voor Van der Water. Werd ze dat ook van verwacht, dat hij een meerwaarde wezen kan in de KKD. Maar de vraag is natuurlijk ook, wil Van der Water wel voetballen in de KKD? Dat liep het mij net. Nou ja, de vraag is volgens mij nog meer. Maar de vraag is er is een waar andere wil club Van die hem der wel? Water hè? Nou, net voor het bedrag Maar bij dit het seizoen. net voor het bedrag bij het Cambuur verkocht heeft. dat Nee, maar als ze daar het salaris van kwijt kennen en misschien nog een paar ton uitpakken, ik had misschien wel een dienst, dan denk ik dat ze hem dumpen. Dat zou Dirk heel blij wezen. En ik moet ook nog zien wat Uldrikes doet. Hè? Ik heb ook maar het gevoel dat Uldrikes net zo volle nocht heeft aan die KKD wel. Heeft dat Nee, nou, nee, net echt. Nee. Nee.
Wie bedoelt ze nou met Dirk? Ja, de yieldshitter. Hoe heet Oh. die ook weer? Dirk, Bert. Bert. Dirk, Nou. Bert. Ja, Het wordt Dirk minder Roel- mij. Dirk Roelsema. wel een vierde, ga je dan. Dan moest ik daar op vakantie. goed jongens. Ik ga je Stellingen. googlen, hoe Dirk Roelsema. Ja. De stukkende stoel. Collega's van de LC, schreeuwen kreeg de bijnaam stukkende stoel. Later zei je daar zelf het volgende over. Hoe ze daar aan zijn gekomen, weet ik niet. Eerlijk gezegd vind ik het maar een domme bijnaam. Goed, ik stroomde niet over van de techniek en ik struikelde ook wel eens. Maar ik scoorde, had veel inzet en had beste conditie. Ja. Dat is het verhaal van de Goed stukkende zo. stoel. Dan is het dus niet helemaal duidelijk waar het bij komt. Nee, nou goed. Jongens, ik ga stellingen. Ik vond het al lang door je. Ja. Ik eigenlijk. Ja. Ik denk, hij En doet- dus begin ik bij Andor. Oh. Ja. Alex Bangura gaat naar Vitesse. Nee. Nee, zei het Andor. Nee, wil ik straks nog wel even iets voor zeggen. Dat mag natuurlijk. Dit is voor jou, Geert. Het is volstrekt logisch dat Andries Noppert bij Oranje zit. Zeker, Ja, absoluut. zeker. Absoluut. Roelof, Jereveen hier het contract van Jan Bekkema net verlengen matten. Oh jee, er zit weer dubbel ontkenning in. Ze hier net wel matten. Wist het helemaal niet eens? Nee, Wist het helemaal niet eens. Dat is dus blij bij de verlenging. hartstikke blieft. Andor, Cambuur met Hielendal weer op 0 beginnen. Ja. Geert, Gelukkig wel. ik heb een heerlijke vakantie gehoord, maar ik heb mijn collega's van de podcast wel enorm mist. Alle dagen heb ik om hem tocht, jongens. Het antwoord is volmondig ja. Ah, dat is fijn. En Roelof, Jereveen speelt in de play-offs. Chin FC Twente. Klopt, Dat is dus ja. 50-50. Mooi. Ja? Nee, Nee, net 50-50. Want, hoeveel is het dan? Druk het eens uit in percentages. Zantig 30 van Twente. Zondag Kom 30. Wat is dit nou? De play-offs. Ja, Alles is 30. mogelijk. We beginnen weer op Ja, 0. hallo, die hebben, wat hadden ze, iets van 20 punten meer of zo? Bij 18. 18 punten. miljoen Wist meer. hoe de Ik wil nog onderlinge steeds een, wedstrijd- Wonnen van Ajax. Wist hoe de onderlinge Draai wedstrijd in. eindigen binnen? Saaf jouw punten pakt jij de VNC en FC Twente. En dan zei ze toch zondag 30. Nou, Oké, jongens. Maar Jereveen Dat de total voor Mami is. Jereveen had in de competitie net verlengd van Twente. Dat zijn we kijkt. Waarom Dat zou is het dan in de play-offs wel gebeuren, Matte? Nou, Omdat het play-offs is. Omdat het play-offs is. Omdat het play-offs is. En de bal is rond en je weet het nooit. En je weet het nooit. De Tour Maar nog goed, langer de man die blijven, het misschien weet in, dat is speler van FC Twente, Michel Flap. Dag Michel. Hey, er verstand Michel, van? jongen! Goedemiddag allemaal, goedemiddag. Ja, daar is hij. Ja. Michel, jongen! Michel Flap. Nou, Michel, zeg het maar. Waar is de favoriet? Jereveen of Twente? Ja, dat lijkt me wel duidelijk, toch? Nou ja, Ik hoorde net Roelof wat zeggen over 18 punten verschil. Maar ja, ze hebben wel 4 punten tegen ons gehaald. Dat zijn 4 te veel. dat bedoel ik. Dat bedoel ik. Ja. Want Dat was wel terecht. Ja, dat was heel terecht op beide wedstrijden gezien, hoor. Echt, absoluut. Ah, die eerste helft, die eerste wedstrijd, toch eventjes serieus om te reageren. Die eerste wedstrijd waren jullie de eerste helft echt, vooral de eerste half uur week nog wel oppermachtig. Maar Ja. daarna, de tweede helft, werden jullie op een gegeven moment, nou niet Ja. weggespeeld, maar was wel een stuk minder, hè? Nee, we hadden, ik moet zeggen, de eerste wedstrijd hadden we de eerste helft absoluut gewoon de wedstrijd af moeten maken. Hadden 3-0 moeten staan, denk ik. Staat het 1-0. En ja, de tweede helft is eigenlijk het probleem wat wij het hele seizoen al een beetje hebben in de uitwedstrijden. Dus dat we eigenlijk de tweede helft niet top voor de dag kwamen. Nee. En Die ik verloren moet jullie zeggen- misschien wel terecht nog, vond ik hoor. Ja, nee, absoluut. Tweede helft waren we gewoon echt niet goed. En deed Heerenveen hartstikke goed, hoor. Dat hebben ze heel goed gedaan. Maar ik vond bij ons thuis, ja, denk ik een beetje hetzelfde verhaal. Waren wij de wedstrijd eigenlijk gewoon echt moeten winnen. En komt Heerenveen denk ik drie keer bij de goal, was dat toen, die wedstrijd? ja, de was gelijkmaker nog- van Rami Kijp, tocht ik. Rami Ja, Kijp, die kopt een bal van 30 meter erin. Nou, dat heb ik ook niet zo vaak gezien. Ja, Dat maar heb ik jou nog nooit zien doen, Michel. Een moet- bal van Nee, 30 meter. precies. toen waren dat, jullie ook niet zo heel goed, hè? Jij speelde op Nee, 8. klopt. Jij was Nee, wel goed klopt. moet Dat toegeven. waren het ook wel bestuurs. Maar ik ga ervan uit hoe wij nu de laatste wedstrijden bezig zijn. Ja. Is dat wij wel ja, die wedstrijd ja, willen en gaan winnen. Dat vertrouwen heb ik wel, ja. Ja, maar ik begreep wel, Michel, van als Jereveen wat wol, dan moeten ze de stad slaan in de tweede helft. Nou ja, ja, dat wil ik niet zeggen. Maar ja, wij moeten in ieder geval gewoon gas geven. En de play-offs is altijd een aparte competitie. Hè? Dus dat weet je nooit. En dode spelmomenten, hè? Heb ik gisteren Ja, gezien ook. ja, precies. Dus ja, daar is Heerenveen wel heel goed in. Ja, Ja, we gaan het zien. Jongens, ik heb geen glazen bol, hè, dus ik kan het ook niet zeggen. nee, en ze hebben natuurlijk nog wel de doelman van Oranje op doel, hè? Ja, nou, dat is wel een pluspuntje voor hun en een nadeel voor ons. Maar gelukkig zijn wij ook een aardig keeper op de goal staan. Ja, dat is eerlijk. Eerlijk is eerlijk. Hey, trouwens, de want Nies wedstrijd krijgt van hier de weer keepers, hoe het... hè. De beste keepers. Sorry, nog een keer? Ik zei eigenlijk de wedstrijd van de 2 beste keepers. Ja, misschien wel. Vind ik eigenlijk. En nooit we toch goed doelmannen hebben. Nies krijgt hier weer het debuut van Jan Bekkema. Ja, Jantje. Hast ook Jantje, zo is het al. Janus Hast- nemen ze hem, hè? Janus? Janus. Hij zei op Janus, op Twitter ja. heet hij NL Janusman. Janusman, ja. Nee, ik heb met Jan gespeeld in de jeugd. Ik heb met Jan nog bij de eerste selectie gezeten. Dus ik ken Jan ook wel redelijk goed. Ja, dat is altijd iemand die lekker nog even na de training de ballen voor je gaat pakken. En noem het maar op. En het is gewoon een goede keeper. Ja. Ja. Dus ik vind het mooi voor hem. Ja, echt, Maar daar ook heeft hij mooi debuut, daar heeft het zuur op televisie.
Nee. Ik moest zelf voetballen. Hè? Oh ja, dat schijnt dat er een andere wij wedstrijd was. hebben Ajax van hem had getikt thuis. Nee, ja, maar dat snap ik. Maar misschien in de samenvatting ken ik toch? Ja, dat is waar. Nee, ik heb het niet gezien. Ik heb het wel op beelden teruggezien daarna van dat anders die bal uitschiet en dat Jantje erin komt en het publiek gaat klappen. Ja, is mooi, man. In Enschede hebben ze geen tv on demand. Hebben ze het in Nee, in Enschede is nog helaas nog geen televisie, jongens. Maar waterleiding wel, toch? Ja, ja, zeker. Ja, die postduiven, het duurt lang, hè. ja precies. Nou jongens, heb je nog een dringende vraag van Michel? Ja, Michel, wat vind jij van het baltempo bij Heerenveen? Het baltempo bij Heerenveen. Nou, ik moet zeggen, ik heb heel veel wedstrijden gezien. En mijn laatste wedstrijd dat ik gezien heb was tegen Excelsior. Precies. Nou, ik moet zeggen, daar heb ik wel mijn gedachten over. Ja, dat vond ik zonde dat ik daar mijn zaterdag voor opgaf eigenlijk. Dat was echt een wedstrijd om niet om aan te zien. Eigenlijk gewoon geen kansen creëren. En dat was echt verschrikkelijk. Ik hoorde jouw vader in de podcast van onze collega's. Dat is je vader wekelijks. En die zei dat jij, jullie waren met z'n tweeën naar die wedstrijd. Dat jij aan je vader had gevraagd van... Ja, maar papa, wij hebben toch niet zo laag baltempo als Heerenveen nu? Nee, ja, ik moet sowieso zeggen, bij ons is dit jaar echt... attractief voetbal. Echt, en vooral in eigen huis. We zijn ongeslagen in eigen huis. Nou ja, ik weet niet hoe lang dat geleden is dat een keer gebeurd is. Dat is denk ik wel heel erg knap. En we spelen gewoon heel attractief voetbal. We hebben veel spelers die goed aan de bal zijn. En ik moet zeggen, dat was tegen Excelsior vond ik dat echt traag. Gewoon bijna geen kansen creëren. En dat vind ik wel. Als je thuis wil je altijd publiek vermaken, weet je wel. En dat viel me wel echt tegen. Maar ja, kijk... je hebt soms een keer een day off, hè? Dat zit er altijd bij. Maar ja, ik vond dat wel echt te laag. Ik denk dat Kees van Wonderen nu wel een briefje ophangt in de kleedkamer met de tekst... Michel Flap, dubbele punt, baltempo bij Heerenveen te laag. Nou ja, ik moet Je hebt ze zeggen... getriggerd. Nou, dat weet ik niet. Maar, ja, Bedankt ervoor, Michel. Die wedstrijd is wel echt niet dat was best. zo. Maar ze hebben wel een aantal spelers die goed zijn aan de bal. Nou ja, dan moeten ze zorgen dat die aan de bal komen. Ja. Is, en ik vind vooral zo'n Sadoui, dat vind ik echt een geweldenaar. Die kan elke keer een dribbel eruit gooien om iemand op te zoeken. En dan gebeurt er wat. Dus Te weinig rendement, zegt de ex-trainer van Heerenveen en Twente. Daar kan ik wel wat in komen. Maar die jongen is ook nu in zijn eerste half jaar, toch? Volgens mij. Jazeker. Hij heeft nu 5 assists inmiddels. Dus ik denk dat je daar ook een beetje doorheen moet kijken. Maar als hij aan de bal is, gebeurt er wat. En dat moet je wel... daarvoor kom je naar het stadion, hè? Ja, zeker. Ik ben heel benieuwd, want Roelof zei het, dat zei hij eigenlijk al alle weekend. Alles is 50-50. Nee, ik zeg nu Dit is 70-30 van Twente. Ja, wij klappen erop en wij gaan gewoon winnen, jongens. Maar Michel Bisto werd helemaal vrij in de kop. Want we hebben natuurlijk de vloek van Flappen en dat gedog al die handen over een weekend. Is dat alweer... Toen vlogen wij Cambuur in. Ik moet zeggen, dit jaar is het echt... niet helemaal perfect voor mijn geval. Ook nu de laatste wedstrijden, weet je wel. Dan heb je gewoon momenten dat je of een assistje kan hebben. Dat iemand de bal moet afmaken of net niet, weet je wel. Of dat de ballen net voor je voet vallen. Ja, dat is dit jaar echt... dat heb ik ook nog nooit gehad, moet ik zeggen. Maar ja, natuurlijk, die vloek is er wel af. Ja. Dat gaat toch wel een beetje spelen, weet je. Dat gaat toch wel tussen je oortjes zitten. En ja, je moet vertrouwen blijven houden. En dat is dan natuurlijk niet altijd even makkelijk als je die ballen verkeerd raakt. Noem maar op. Maar ja, laatste wedstrijden gaat het weer hartstikke lekker. Voetbal ik goed. En gaan we gewoon weer lekker door. Je haalde de vloek eraf tegen Cambuur. Ja, dat was wel mooi. Dat was heel mooi. Daar kan je dan al goed voor is aan seizoen, hè? Er is nog maar één club in het noorden nu, hè? Er is nog maar één club in het noorden nu. In de Eredivisie. Ja, Emmen. En PEC Zwolle en... Het is geen noorden. Het echte noorden. AZ dan, AZ. En vergeet Halmstad niet, hè? Halmstad. Dat ligt echt ergens erbuiten. AZ. Hey, en je broer die staat altijd te draaien hè, in het Abelensse stadion. Ja, klopt. Dus jij bent met die warming up bezig, staat je broer daar te draaien. Heb je nog een verzoekplaatje dan? Ja, ik ga eens even wat verzoeknummertjes voor Twente gooien. Dat zou wel leuk zijn. Nee. Goed man. Hey, een heel soort succes, Michel. Dankjewel, jongens. En Doshuis is eigenlijk... waarschijnlijk donderdag. Tot donderdag, zeker. Yes. En dan Doshuis 100%. 100% voor ons. 100% voor FC Twente. Oké, jongen, heel soort succes. Hey, hoi hoi. Hoi. Dat zei Michel Flap. Daar ben wij zelfs bij. Ben je er ook bij, Roelof? Jij de vindt Twente? Oh, hoe is dit? Ja? Nou ja, weet ik. Ik heb... kijk, dat is een We collega. beginnen al een beetje te luisteren. Wij hebben kaartjes, andere trouwens ik. Ja? Van der Laan en Woe. Van der Laan en Woe? Harmonie. Dus ook gist, je hebt Heerenveen dus het hele seizoen uit werken. Nee. Nou komt het nooit setje. Nou gaat het terecht om. Ja. En nou is het Stijn Binneker. Ja? Bij ons is nog onwis. Onwis. Ja, dat hing het nog van... Gelukkig gaan wij zeer Orenbesluit, betoefde nou. collega's in ons vermidden. En Ken Roelof zonder problemen vervangen worden.
Oké. Dat sowieso. Maar dat is toch gek, gewoon, dat is 20 verkering, toch? Dat moest toch even. Ja, Ja. en daarom ga je hem naar de harmonie, etentje erbij. Ja, nou, ja, romantisch. En dat Wel is romantisch. zeker, Ja, of- zeker. Nee, En in de trefste Andor, hè, want die keer ik naar Woe in Van der Laan. dat is wel Ja. correct. Ja, joh. Dus- de beste dus- cabaretier dus- van dit loon. Dus, Oh, beste. ja, zeker. is weer heel 100%. Ja, Theo Maas is wel heel eenzame hoogte, hè? Theo Maas, eenzaam. Nou, Oké, goed. Dit is gelukkig, ja, we dwalen al. Oh. Dit is gelukkig een dit hier wel in een voetbalpodcast. orenrubriek kennen. Maar Ja, goed. dat komen we misschien als naast ik nog net op. van mijn beurt spreken. Nee, praat bij Nou, het koffieautomaat. Ja. Safir ben we nog net. Oh. Nee, want we gaan eerst nog even naar Jan Bekkema. Jan Bekkema. Dat Want Jan Bekkema, hij voetbalt al sinds zijn jeugd bij Heerenveen. Al tred je niet in, volgens mij. zingen, ja. Nog nooit een minuut spelen. Nee. Dan train je dus alle dagen het snot verdedigen. Wat je hoe de ballen vangen van Michel Flap weer ophel je. Na de training. En dan alle dagen in het spier. En dan is het weekend. En dan zit je 90 minuten lang op de bank. Ik denk dat de kans ik heel grut was wie dat als ze rond de 88ste minuut of zo bij PSV Heerenveen nog altijd maar trein je vast in hier dat hij dat dan ik al in kwam hier. Maar dat gebeurde net, hè, want dan werd het nog rijden en treien. Kees van Wonderen hadden we het al een paar keer over honger, hè, maar van wat was nou? Wat is Bekken, maar Gunsto hem zien in de buurt, ja of nee? Ja, maar het is toch Maar hij gewoon wi- serieus zie- betaald zie- voetbal, jongens. Ja. Ja. Dat is niet we gunnen Daarom- die een paar minuten. Nou ja, daarom had hij er van Kees om, maar pas in de 89ste minuut bij een 2-0 vastsprong nog een keer in te brengen. En Omdat hij net betrouwbaar genoeg is. Nou, Misschien. Nou ja, ik zo- vind dat stoot vrij negatief uitlijst. Ja? Nou, laten we eerst even jaren. nou is het net die dus. Nee, ik denk het net. Dat is- Eerst even jaren naar Andries Noppert en Jan Bekkema. Want het wie voor die wel het absolute hichtepunt in het Ja. stadion. Oude Snuitenmiddje. Even jaren naar Andries Noppert, Jan Bekkema. Ik heb deze week besprutsen dat het misschien een heel mooi moment zou wezen. En vooral voor Jan is dat een mooi moment. Als Jos wat voor collega het is, die er elke keer is. Ja, dan vind ik dat hij het net meer als verdiend. Dus ik denk dan met dat ik maar zo snel mogelijk wezen. Dus ik denk, ja, ik zit er maar uit. Nou ja, ik moet zeggen dat ik blij ben dat hij die bal ervoor pakte. En ik denk van, nou, dan geven we nou even terug. En dan watsen we nog even. Maar toen skeert hij hem uit. Ja, dat is van ook even. Dat is een heel mooi moment. Nee, Saan hier. Hoe is dat? Dat is nou die debuutmaker. Ja, dat viel eigenlijk wel een beetje gek. Want het is iets, ja, dat is nou ik weer gebeurd. Dus ja, daar ben ik wel heel blij mee natuurlijk. Ja, dat het je gunt wordt, dat andere site, ja, dat is natuurlijk echt prachtig. Dat is, ja, fantastisch. Ja, hoe ging het trouwens? Ja, Wie is naar die scène dan? Nou? ik had een 0 hulden, dus ja, wat dat betreft denk ik goed. 2 ballen voor de jekkeren en die gang de loft in, dus ik denk dat het prima gaat. Ja, dat zei Jan Bekkema. Wel, het is wel een mooi stijl. Ja, Als ze daar voor de camera staan. Dat mooi wie ik, wat hier nog even hoe zo Noppert werd het in Marem, in Grezen Marem en Bekkema werd het in Frieske Pjeln. En hij zei, ja, maar hoe zit het dan eigenlijk? Want je bent haast, ze schinnen maar 2 hier, ze schinnen elkaar ook heel lang kaproelium dan ik. Zei Bekkema nee, want we zijn altijd alle 2 als eerste op de club, dus we komen al ik altijd een zin op de sneldik. Maar heel vaak riet Andries mij voorbij. Zij zei ja, ik ga natuurlijk wel een wat liefste contractje, dus ik maak wel een beetje om de benzine denken, zei Bekkema. Nee, maar ik ben eerlijk, het is weer een mooi moment. Ja, het is weer een mooi moment. Ja, vind ik En dat die jongen dan eindelijk zien Ik allereerste vind dat, minuut wel, maakt dat vind ik dan nog wel in deze hudde opportunistische voetbalverhaal nog wel leuke sentimenten, zal ik maar zeggen. Ja, Dat, maar snap je dan ook dat ze zijn contract verlengd hebben? Want Bernd Klaverboer is, ja, dat is het jeugdige talent natuurlijk, wat er ons zit te komen. Noppert bloot gewoon naar elke dag. Die bloot eerste doelman. Maus gaat fot. Ja, voor hem zit er toch weer net meer in als een rol als derde doelman. Nee, die kans is heel grut. Ze ziet je nog een tweede doelman, dus een vervanger eigenlijk van Maus. Dat maakt wel in je wijze. Die het mocht Noppert vervallen. Kijk, zoals nou, dat hij dan wel echt, een beetje maar wat eerder divisie ervaring, dat hij dik wel fot stink in. En Bekkema, Want Safir is Jan Bekkema, dus blijkbaar Nou, net. Of in elk geval, daar heeft het vertrouwen net in. Salai van Wonderen het uit, waarbij die van Wonderen en Bekkema ik alle tijd zijn van ja, dan maak ik dus specifiek zo volle mogelijk die tweede doelman onderskuren, dat ik dat niveau eventueel ik omkeer. Waarom gaat En die- Maus voort? Kun je net blijven? En die wil ergens eerste doelman worden. Dan wil je per se eerst die wil Spili. Oké, die wil weer een Cambuur, hè? Nou, de Ziek is nog een goede keeper. Dus, Maar van ons komt toch? Ja, dat is wel de Ik denk niet dat bedoeling. het van ons komt. Nou, Dat denk je van net? dat Nee, is nee nog ik even- weet Want? dat hij nogal heeg in de beam zit qua salaris en dat hij eerst het om minimaal onderwedstrijd in de spelen. En dus dat Ja. redelijk van de baan is. Oké, nou, en nog een oorgerucht. Jereveen zou importeer wezen met Mats Dijl van de Go Ahead Eagles. Dat komt er maar, ik Ja. heb geen idee. Niks van Jet? Ik dit van het eerst, ja. Ja, niks van je. Nou goed, Mats op links Rosbeck. en Mats op rechts. Dan Ja. dat is Ja. beide keren. Even een oorgeruchtje Ja, over geruchtjes Alex had hij Bangura. Ja, Ja, de Alex andere- Bangura. Anders hij gaat niet naar Vitesse. Nee? Ik onderschreeuw dat. Er schijnt Engelse belangstelling te wezen voor Alex Bangura. Oké. Club weet ik nog niet.
Maar goed, maar NEC zou ook interesse hebben Nee, die wil van Bangoeren. Ik net, had je dat boeteloon? Ja. Er zit Maar- meer, vind ik wel op het listje trouwens. Ja. Dan, wat Kijp het valt. Dus ja, daar moet ik een linksback komen. Ja, maar wat zou hij tinkst, wat zou Bangoeren nou nog opsmieten kunnen? 6 ton, Ja, max? Denk ik. Zij is Ietsje minder, denk ik. Ietsje minder zelfs? Ja. tussen de 4 zo'n. Dit wil worden is toch? Het is Nog 4 minder? van de Nog zon, minder? kom je weer uit op 6. Max 4 ton. Max 4 Max ton. 4 ton. Ja. Oeh, ik vind het wel een lege kant. Ja, kijk. Ja, maar degradant. Ja. Het net een denderend seizoen hoorn. Dat is je club zeg. Nou ja, goed. Ik vind het wel Engels, in Engeland wel misschien wat meer voor. Ja, vast. Hè? Dan gaan we toch naar Cambuur, jongens. Want Cambuur, ja, goed, nice. Ben net als laatste eindigen, Hey. toch? Nee, Greens, 18e. Cambuur. Maar dat is, dat Vond is je dan het? mooi dat je dat verschil sjoggen. Greens had het hier al in die laatste wedstrijd. Mhm. En Cambuur, nou ja, dat doet dan toch nog zien best. Uitermate sympathieke wedstrijd, Deadline, wat En ik dat, steeds. ja, dat Ja. maakt Maar het er jou nog dit wat iets van hoop, Visto? Geert zei eigenlijk van net, want ja, de spelers takken het seizoen toch maar een Precies. verslaan oren over. Ja, dus dat zei helemaal niks. Het enige wat het opsmiet is dat de fans nog maar een soort van heel iets positief gevoel naar hoe sta je. Want we hebben het erover gewoon bij er zit weer een uitverkocht huis bij Heerenveen. Bij Cambuur zit een 2600 man. Eigenlijk heb ik uitverkocht, want het uitvak leeg, hè? Ja. Nee. We zien wel wat meer lege plakken toch? Of had ik dat nog verkeerd, jongen? Nou, net zo volle, ja. Ja, waarschijnlijk, want ja, zo'n wedstrijd waar het nergens meer om gaat, komt net zo vol in beeld. Dus daar is de goals, jongen. Die voelen, vooral in de eerste helft, vlak voor het skoft. En bij Cambuur is Nee, de jongen. traditie van Ja. al minuut 42. Dat gaat er dat wel. heb Ik ik zit nog wel. altijd de Ja, kanker in van, dan rennen ze weer van Ja. Milan. Ik Ja, zeg, nee, ik had die op radio. er zijn honderden mensen die die doelpunt net zo had. Maar als geweldig voorbeeld Jeroen Burghout, de trainer van Jong Cambuur, die kom ik zien in de perskamer, een bakje koffie Harry. Ik zei, wat is er zo te zien? Hij zei, ik heb geen doelpunt gezien, man. Dat moet je blijven. Dero Sprutsen, al aan de waanzin. Ik ben de bekerfinale van Jong Cambuur. Stien 1-0 achter. In de laatste minuut kregen ze een strafskop. Milan Smit miste, rebound Giderin, verlenging. Maar Jan Bruin en Fouke Boy hadden het al net met mij maken, want die dachten een paar minuten voor de eind, wordt hem net meer. We stappen in de auto, we gaan voort. Dus Fouke Boy die zegt op zijn telefoon, doet het tussen weer. Oh, nou, het is verlenging, het is strafskop. Bril, En datzelfde geldt voor Jan Bril. Bruin. Maar Ja. dat is toch serieus wel... Nou ja, Riemen van der Velde. Riemen het van der ooit Velde, die ja, bij in de bekerfinale, Chin FC Ja. Twente. Die zeg Ja. je ervoor die in. Ja, Nou, wist al niks van, dan wist al er net. Nee, dat wie ik zo. Toen waard ik hard. Toen is Jongens, de relatie... de spelers van Cambuur die gingen in elk geval op vakantie. Ja. Maar dat geldt net voor de nieuwe technische man, Etienne Rijnen. Nee. Want die begint komende waage al bij Cambuur. Ja. Die had dus helemaal geen vakantie. Nee, de trainer had zich mij zijn dat... hoe maakt hij dat? Ja, de trainer gaat op vakantie, maar dat recht heeft de technisch directeur niet. Die moet blijven werken. Dus Etienne Rijnen heeft geen vakantie. Nee, maar wat treft hij aan? Wat treft hij on in Ljouwert? Want elke ding je het fot. Ja, dus hij maakt opbouwen van 0-0. Ja. En nevens mij wie dat ik stelling. Nou, wat een en ik pak hem er even bij. Een tafel, jongen. Cambuur met weer heel op 0 beginnen. Andor. Ja. Ja. Nou ja, de onderschroost dus die eigen Ja. mening. Ja. Nou ja, daar gaan zoveel spelers voor. Er moet zoveel spelers bij, er moet kwaliteit bij. Dus hij Ik maakt... bedoel iets van 8 uur, leuk. Ja, daarom. En daarbij kun je ook nog afvragen, altijd 8 binnen die nou ja, voor de basis geschikt binnen van de KKD. Dus Ja. En bij maar die 8 echt zit een- ook Alex Bangura, waarvan Geert zei, die gaat elke Ja, dag die nemen. gaat- ja, gewoon. maar goed, die, de Maar vervangers goed, zit al dat clear, maar Sekou Silla, dus dat is wel clear. Maar ja, er moet een hele hoop gebeuren. En daarom is het ook heel logisch dat Reiner nou net op vakantie kan. Die kan lekker in september een paar weekjes voort, dat Ja. de transferperiode clear is. 31 augustus mag je weg. Ja. Ja. Maar dat trouwens, komt altijd we een mooi moment na. Roelof die neemt, kijk Bekkema en Noppert. Maar dan heb ik ook nog wel in het een mooi moment. Ja, een mooi moment. Nou, Ik interviewde Aron Vreet, Doken Smit. Ja. Die is dus vreed op de clubkamer met 2 dozen gebak. Die had die delzet in de perskamer. Daar zit ik de koffieautomaat in het Cambuurstadion. Iedereen die bij Cambuur werkt, die hele ter zien of haar koffie. Want Doken die wil het kantoorpersoneel bedanken voor de Aron de Fjouwer hier. Dat hij daar spelen had. Hij mooi. zei, alle dagen ben ik mij willen naar de clubkamer. Ik heb een heel soort noffelijke mensen ontmoet. En die wil ik op deze manier bedanken. Nou, dat vind ik dus Ja, mooi man. een mooi moment. En Ja. eigenlijk best wel uitzonderlijk voor de voetballerij. Want ik Ik denk snap dat het ook, Jochem van het zien voetbal is het net was zoen. En ik wil toch Doken die credits aan. ja. Dus een emotioneel moment. Ik Ja, zag ja, het ook. mooi. Ja, ik- Ja, mooi. Dan zit je daar naar te kijken. Ja, dat doet, Dat doet het je toch wat. Ja, dat doet het je ja, wat. doet je wat. Nou ja, goed. Dat spandoek, hè. Doken is van ons. Ja, Ja. de mij kregen lees ik trouwens. Heb je die mooi gekregen? Ja. Nou, hoe is dat? Ja. Zullen die echt op hingen things in de wenkamer? Nou ja, je weet het Dat net. denk ik toch net. Dat denk ik toch net. Dan het contract van Rob Alflen. Wordt net Ja. verlengd. Er gingen al wat geruchten. Het is nou definitief. En daarmee, ja, wat betekent het eigenlijk voor Sjors? De resultaten waren al 1,5 jaar lang slecht, Ulte.
Vies je wat van Ulte eigenlijk? Wat ik ervan vind? Vies je wat van Ulte? Nou, ik vind dat Ulte heel vaak zei van dat hij wies naar oren. En ik vind dat Ulte vooral naar hemzelf had. En ik ben het met Geert eens en mijn heel soort oren. Er is geen klik. Er is geen match. Mooi het publiek net, mooi de spelers net. Nee. En laten we eerlijk weten, wat het Ulte Cambuur bracht? Helemaal niks. Eigenlijk helemaal niet. Het voetbal is, er heel onderluid. Ik had hem even voorlezen. De komst op het moment dat er een hele lange winterstop is vanwege het WK. De kist het helemaal op naar je del zetten. Dan begint het kalender hier maar een wedstrijdje in Volendam. En het is gelijk mis. Helemaal het niks. Nooit weer wat west. 3 keer woen, 1 keer 0-0 in Emmen, 15 keer verlen. Maar als ik dat jij, dan zou je nou gewoon een nieuwe trainer zoeken. Ja, nee, Nou, ik denk dat aan te klikken, hij had echt een probleem. Oude weken kwam Leon Bergsma hier. Ja, eigenlijk is dit voor praat bij de koffieautomaat. Want ik kreeg immers nog flessen wien van Leon Bergsma. Die had er joen, heel keurig. Dus Leon Bergsma, tiergetank, hartstikke chic. Maar die zei echt van, wij voetballen altijd van achteruit. Er zit echt voetbal in de ploeg. Maar ja, we verleren hield niet maar 1 doelpunt verschil. 1-0, nou wat wie het, Tjen AZ, Tjen Twente, Tjen Feyenoord, Tjen Grace. Constant, ja, minimaal verschil. Toen kwam Ulte. Ulte zei, er moet oors voetballen worden. En waar leidt hij de klam op? Hij leidt de klam op de verdediging. Je kon ook zeggen van, we smieten het op de oorvallers, want we moeten meer doelpunten maken. Want achterin, we verliezen slechts maar 1 doelpunt verschil. Achterin gaat het best wel aardig. Nee, accent komt echt op de verdediging. Wat komt er vervolgens? 4-12 verlies van PSV, 4-0 van Twente, 4-1 van Excelsior, 4-0 van Ajax, 4-1 van Sparta. Die uitslaan en wie in één keer dikke klappers. Ja, en het voetbal is totaal verdwoen. Het hele elftal. Dat vind ik dus, het voetbal is verdwoen. En het strielt erop af dat er geen klik is tussen die trainer en de spelers. Maar als je een hele eerste seizoenshelft spelen haast als je die in het het niet opsmieten, want je bivakeren onder in de eredivisie. Dan komt er een naar je trainer, dan is het toch logisch dat hij wat verhoort, want doch blikken al oorlier. Toen hij kwam een ier, dat die resultaten, maar het voetbal dat ze spelen, dat die dus net goed genoeg weer. Dat klopt. Dus moet je wat verrooien. Ja. Want als je niks verhoor, dan bloot het zo. Precies. Dus logisch dat je wat onderneemt. Maar er kwam een oren tactiek, een oren speelstijl. En ik had het idee dat die spelers daar net echt klopt. achter zien. Geen eenheid trainer-spelers. Nee, dat is echt het probleem. En die spelers zijn vaker kampioen worden. En die binnen een keer eens nog in de eindigen in de Eredivisie. Precies. Beste prestatie en die ooit. nationaal naar de kleedkamer. En die zeiden ze al wisten wel toen. Ja, nee, maar 100%. Ik zal de laatste wijze die het ontkent dat de band tussen de spelersgroep en de trainer net goed weer. Ja, goed. Dat is hartstikke duidelijk. En ook dat het publiek, kleer is mij Ulte, net iedereen, maar ik denk dat het krutste pad Meestal wel hoor. de wol kleer maar binnen. Maar ja, ik denk dat het net volle opsmiet om nou in deze simmer Ulte eruit te komen. Maar dan let ik dan de Ipe vraag stellen. Wat het Ulte Cambuur dan opleveren? Het probleem wie ik wil wat dieper lezend, hè? Want hij komt in een groep die net terugselecteerd is. In een groep die dat klinkt wat raar, misschien volgevreten is. Maar die alleen nog maar succes kent. Ja. Pak je kampioen, een jochende. En dan verjeerden we gemakshalve maar even die minder tweede seizoenshelden. Maar ze pakken toch een jochende plak. En dan weet je maar terug selecteren. Voorbeeldje, meest hoedemakers. Laat hem gaan. Toedeledokie, en Sais helft zo weer waarom, pak ze patiënten. Ze zijn zo krampachtig en ze vasthouden. Jamie Jacobs, ja, Henk die het zei, nee, ik wil Jamie Jacobs houden. Jongen, lid maar gaan, ze ben je zo lang. Dit is hoe je een selectie sterker maakt. Ja, maar Geert, heel eerlijk, ze stien echt net al hier in de rij. Ze stien echt net in de rij om naar Cambuur te gaan. Nee, dat is voor de weer. keus wie er net. Nee, dat is weer. En uiteindelijk moet je dan misschien wel de hand dichtkniepen met Jamie Jacobs. Want misschien woe Cambuur wel terug selecteren. Maar wie er gewoon geen alternatief? Nou, dan maar Jamie Jacobs. Dat weet ik niet. Nou, ze had Jacobs vrij gauw in een betiert stadium al verlengen. Dus als je naar alternatieven ziet je wonen, hier en daar nog meer tiert voor gaan. En ik snap die punten en ze ben ik terjocht. Ja. Maar de nuance, die moet je daarbij wel opbrengen, vind ik. Dat was selecteren en het netverkeepje van spelers is volgens mij wel de grootste flater West. Dat je goedemakers, Ancora, Calon, daar ben al hier wel meestal van West. Een keeper, Stevens. Ja, nou ja. Ja, dat klopt. Maar Jim kwam bij de training en hij wie ik bij de bekerfinale van Cambuur onder 21 en hij wie Juster of Snijn ik bij de wedstrijd. Henk de Jong, weet je kwam. Ja. Hoe gaat het met Henk? Nou ja, dat jouwt wel aan dat het weer goed met hem gaat. Dat hij weer onder de meesten komt.
Dat is ook wat je Jerre. Ik heb hem zelf net sprutsen, wat ik bekennen. Hij had even op de tribune zitten bij de supporters, Oranje Vreed. En wie daarna ik al heel gauw beneden. Want Vreed was de oorskiën naam. Er wie een lunch met het kantoorpersoneel, met de spelers. Gebakje van Doken erbij, want de spelers hebben nog vakantie. En nou ja, daar Henk natuurlijk ook bij. Die is nog, stiert nog onder contract. Had mij die groep werken, dus logisch dat hij er weer. Dus die wie daar om die reden. Ja, wat vindt hij van de degradatie van Cambuur? Want Ja, dit dat- gaat hem ook onthet. Ja, dat gaat hem uiteraard onthet. Maar hij had eigenlijk al in een eerder stadium constateerd dat het fout ging. Nou, dat is ook wel een beetje off the record, maar dat koerst uit zijn worden wel pril. Ik heb verder helemaal praat. We staan te wachten in de gang op de spelers. Dat worden skoften voordat hij eindelijk eens een keer beschikbaar weer voor een interview. Maar al dat Oski nemen en er worden liters bier de kleikamer in sjouw toch deze en gene. Want er wie wat te vieren. Want er is wat te vieren. Fjouw nog winst. Ja. Nog een winstpremietje pakt. Winstpremietje pakt. Ja. Hartstikke idee. Ik viel een tik op mijn schouder en toen Roen Henk de Jong voorbij. En dus dat is alles. Zeg maar. Oh. Hij joeg mij een vrij fleurige, opgewekte indruk. Laat ik het zo zeggen. Dat is mooi. Nou ja, goed. Jongens, Vlien Wieken hier wij voor het eerst een nieuwe rubriek. Misschien heeft u dat nog mooi krijgen. Nee, dat heb ik. Want wij willen graag, ik als sportcast zijn, dan willen we graag weten van, ja, sluiten wij nog een beetje aan bij de doelgroep? Wat En een hoe doelgroep. shot uw doelgroep er eigenlijk uit? Weten we dat? Dan heb je eigenlijk een soort van, nou ja, laten we eens opiniepeiler van nodig. Ja, Zoals dat eigenlijk. Gijs Rara maken, staan typen. Ja, Maurice de Hond. Een Maurice. En Maurice. En die sturen we dan één keer in de week op paad. Maar wat vragen oer de podcast. Oh, daar heb ik iets van voorbij komen, jongen. Ja? Ja. Even chat. Janko Christ. Janko Chris. Gooi hem er maar in, jongens. Zul je wel eens naar de Sportcast? Jawel. Waar is dan jouw favoriete presentator? Geert van Tuin. Zo. Roelof. Roelof. En Jan Veerman. En voor jou is het Arjen? Arjen denk ik, ja. Andor. Anders zie ik altijd bij Cambuur. Als ik voor de wedstrijd bij de hoofdingang de spelersbus sta op te wachten, zie ik hem altijd voorbij lopen. Wat vind je dan het allerleukste van de Sportcast? Het voetbal. Oh ja. Ja, het voetbal. Klinkt logisch. Ja. Hij is volgens mooi praten. Ja, zeker weten we. Wat zou hij doen? Ja, dat het dit seizoen wat beter gaat gekund, maar het helaas niet in staat. Oh ja. Ja. Wat een wies man is het, hè? Ja, zeker weten. Zo. En hier heb je 4 presentatoren. Ja. En op basis van hun uiterlijk, van wie zou u het eerst een tweedehands auto kopen? Tweedehands auto. Ik denk Roelof. Ja? Ja. Nou, ik denk Arjen. Arjen. Ja. En wie is dan het minst betrouwbaar? Geert? Ja, ik ook Geert. Oké. Oh, wat Geert. Ja. Wie vindt het stomst van die fjouwe presentatoren? Die kale man. Die van Heerenveen is. Ja. Roelof. Ja. En waarom? Ja, wat hij vertelt, ik weet het niet zo goed. Kan je hem net echt volgen? Nee, ik kan hem net echt volgen. Prima man, maar ik kan hem net echt volgen. Oké. Nou ja, dat hebben we eigenlijk altijd. Dat wij ik. Dat laatste delen wij wel gemeenschappelijk. Ja, goed, maar als je je Ik vind een afvraagt... opiniepeiler moet wel een beetje neutrale vragen stellen. Zo voor in de mond leggen. Maar dit jouwt wel inzicht. Ja, toch? Ja. Als je dus afvraagt je van... Ja, we zitten hier om deze tafel en dan vragen wij u zo wel eens af van waar maak je bij dit programma? Nou, dit is uw publiek. Maar ik vond het slimste wel dat Geert werd gewoon onbetrouwbaar neemt. Ik kan het eigenlijk op bellen. Ja. Keihard, hè? Ja. Oh, Ja, maar meestal hoe die- komt het bij die ongeert? Nee, dit is helemaal geen probleem. Je mag het ook, want ik ben van de nuance, jongens. Dat is mijn leeftijd, brengt dat makkelijk mij. Die mensen die zeggen om mij gewoon dat ik totaal net technisch ben. Dus Kipje van mij nog nooit iets met techniek maar te maken had, die gaat nat. Nee. Die zoon is een auto verkepen, toch? Ja, daarom. Dat leer ik dan mooi dan. Hey jongens, en dan ben we nota. Ja? Ja. Is het on- Safir? Het is Safir, De jongens. meeste. Het is Safir. Praat bij de koffieautomaat. Praat bij de koffieautomaat. Praat bij de koffieautomaat. Normaal gesproken nemen we dan even uw personeelsbeleid terug. Maar je hoort misschien wat meer een sportgerelateerde juice. Hast u nog wat, Andor? Ja, en dat is net zo fleurig. Oei. Ik, wie al een vreed bij Cambuur, zoals ik je hem correct verteld ha. Het mooie verhaal van Doke Smit. En daar stiet je hoor dat ik beschuldigen waard. Toch? Nou, er was een interview van Cambuur TV met Jamie Jacobs. En ik stier in een laag daaronder. En in hier roept Jamie Jacobs: hey, Ander, ik ga naar Excelsior. Nou, ik zei, oh, beste jongen, ik zei, daar weet ik niks van. Ik ga niks zijn of sprutsen. Of ja, in die podcast van jullie. Toen dacht ik, oh ja,
Dat had Stoon namelijk Ja. roepen dat Jamie Jacobs... Die had een peteren hoor, maar Excelsior. Hij zei, ik had er net west, ik weet van niet. En Dat diegene, is de truc altijd van spelers. diegene die dat erin smieten had, die wil ik bij deze bombarderen tot de Yvonne Kolderweijer van de Friese sportjournalistiek. Wat het een compliment is, weet ik Nee, net. dat vind ik ik geen vind het geen compliment, Nee, maar ik ja, nee, ik net. ik moest het terug. Maar vaak gaat het ook net via de spelers, het gaat altijd via de zaakwaarnemers, zodat de spelers zeggen kinderen van ja, ik heb mij niet in praat. Nee, maar de zaakwaarnemer het praat mooie Excelsior. Hoe wist je dat? Dat zou dus kijk, Jacobs had een peteren mooi. Dat Ja. is correct. Ja. Nee, de zaakwaarnemer. Oh. Zaakwaarnemer van Dat Jacobs. is het. Wat zei ik dan? Jacobs had een peteren mooi. Nee, de zaak, dat zei ze dan vaak. Ik ga net praat. Maar die club. Maar de zaakwaarnemer het dan praat mooi Excelsior. Goed, er staat nog wat juice, Geert? Ik ben niet zo van de juice. Nee, ik heb nog wel iets. Gerald Chibon. Gerald Chibon, die werd per 1 juni Golfcoach. golfleraar bij de Green Chair. Je hebt 2 dagen in de week, hè? Je houdt er golfles. Oh. Ja, leuk. Ja. Ja? Is er nog wat, Roelof? Nee, eigenlijk... Dan zei ze alleen nog maar ja, als wij met een primeur komen, dan zei ze dan bij Amsterdam. Nou, ik hier van tevoren nog wel naar even zitten nijting en ik ging niks. En toen had ik juist dit nice van Gerald Sibon. En toen dacht ik, nou, dan breng ik dat. Maar Ja, wist me- Wetterlet, wist me- Wefferget, wist me wel Wefferget. voor. Wist Nou, je mag dus er nou? niet zo Leon Bergsma is het? Leon Bergsma, nou nee, want die had dus die fles wien al betellen. Of betellen. Ja, die had hij betellen. En brocht. Dus dat is heel netjes. Maar hij Dan staat wel jet van Siep van de Ploeg. Siep van de Kast. Nee, Siep van de Ploeg. Oh, dan komen we daar aan op. Ja? Ja. Uw collega's van... Siep van de Ploeg. Echt hier? Siep van de Kast? Siep van de Kast, ja. Ja, oké. Uw collega's van de Leeuwarden Kranten, die hebben ook een podcast. Dat weten wij, hè? Kliko Radio. En hoe kan Heerenveen. En die zoenen ze van de morgen opnemen. Maar, Andor? Nou ja, dat had wat vertraging op smieten. Wat is er nog bij de collega's van de Leeuwarden Kranten? Dat wie net opnam. Nou ja, dat kan een keer gebeuren. Dat kan een keer Wij gebeuren. hadden ook al een keer gewoon. Race Bleker. Ja. Die ging naar FC Emmen. Reense Bleker. Dat is toch mooi? De directeur van Sportstad Heerenveen. Ja. Hier een hele warme bal aan Kees Rosemond. Ik hoop dat het mijn sarcasme proost. En die gaat nou naar FC Emmen. Dat vind ik wel, ja... De Soens is er misschien, ja, Heerenveen zie ik het naar directeur. Zocht naar algemeen directeur. Hier die dat nou net, ja, echt een Frieske roots. Ja. Nou ja, Heerenveen hier merk je heel kind, want het dossier hier stadion, elke jaar moet er dus 3 miljoen euro betalen worden. Precies, en voor het stadion. Reense Houte Poort Stief. Precies, en hij zei ja, die hier moet eigenlijk naar onderen daar, dat wil Kees Rosemond heel graag. Race Bleker zit natuurlijk uitstekend in die materie. Hier een rol in spelen kind, maar... Het is natuurlijk duidelijk waarom hij naar Emmen gaat. Nou, die het mooiste clublied van heel Nederland. Allemaal witte rood, witte rood, wit aan de bal. Dat is Emmen. En Mark Diemers, ken je dat lied net? Oh ja, natuurlijk ken ik het liedje, man. Natuurlijk. Waarom songs net mooi? Nee, nee, dat dacht ik, dat doe ik maar niet. Maar mijn zoontje die is helemaal gek van het liedje. Dus die luistert de hele dag in de auto en zegt hij, papa, rood, wit, rood op, rood, wit, rood op. Daar word helemaal gek van. Ja, mooi jongens. Doos spelers Waasje, met Emmen in de play-offs in NAC Breda. NAC Breda. Ja. Hey, hup en NAC. Ja, dat is ook mooi. Oh, die is ook mooi hoor. Ja. Sorry, verder inhoudelijk interviewd. Ga door. Maar had er wat zin hoor, Mark, de play-offs? Nou ja, natuurlijk. Kijk, als je een paar weken geleden had gevraagd, stonden we er nog best wel oké voor. Zeker naar die overwinningen op Heerenveen uit. Toen dacht ik van, nou, we kunnen die play-offs wel eens gaan ontlopen. Nou ja, dat is uiteindelijk jammer genoeg niet gelukt. Zeker met het programma wat wij de laatste week hebben gehad, was dat natuurlijk niet een enorme verrassing. Dus ja, ik heb absoluut zin erin. En volgens mij zijn we er klaar voor. Dus dat gaan we morgen in Breda zien. Ja, want al die wedstrijden van de play-offs, die binnen al je live te zien bij ESPN op de televisie. Maar Sjosto daar nou ook al je nooit. Willem 12, VVV, MVV, NAC. Heeft je alles jongen? Ja, ik heb alles gezien, ja. Ik moet zeggen, volgens mij was de eerste wedstrijd Eindhoven-Almere. Die heb ik dan niet gezien. Maar voor de rest heb ik wel alles gezien. Zeker die 2 wedstrijden met MVV, NAC natuurlijk. NAC, MVV. Hoe is het met die relatie, Mark? Ja, nee, gaat uitstekend. Hè? Je was laatst nog een keer bij me thuis, dus je weet hoe lief wij voor elkaar zijn. Ja, maar nood ik dit jaar begin ik er rond te twiefelen. Ja. Of ga je ook naar Van der Laan en Woe? Ja, als je nou moet kiezen, kun je mij een relatieadvies geven? Als je nou moet kiezen tussen Van der Laan en Woe of een wedstrijd van, nou ja, laten we zeggen, Cambuur. Wat doe je dan? Ja, blijf lastig. Kijk, je creëert je eigen vrouw uiteindelijk, hè, zeg ik altijd. Dus ik heb in het begin al tegen mijn vriendin gezegd, schat, ik ben gek op voetbal en ik ben ook gek op jou.
Maar soms gaat het voetbal heel even voor. En zeker nu, kijk, als jij tegen een van die twee ploegen gaat spelen, dan vind ik ook wel dat je min of meer verplicht bent. Tenminste, zo voel ik het wel. Om ook te kijken hoe die ploegen spelen. Want ik moet zeggen, ik volg niet het hele jaar de KKD. In alle eerlijkheid, ik zet wel eens een schakelprogrammaatje op vrijdagavond. Maar over het algemeen volg ik die wedstrijden van NAC en MVV niet. Dus het is wel interessant om te zien van oké, wie gaan we tegenkomen? Wat is mijn directe tegenstander? Waar liggen de ruimtes? Et cetera, et cetera. Dus ik heb die maar even echt advies, Mark. Want Roelof maakt eigenlijk werkje. Die maakt Toontje naar Heerenveen in FC Twente. Maar ja, hij had dan ook een jubileum met zijn vriendin. Of met zijn vrouw. Ik ben getrouwd, hè. Met zijn vrouw. 20 jaar bij elkaar. Hij wil graag uit eten naar de harmonie. Wat maakt Roelof dwan? Ja, dan zal ik wel naar die harmonie gaan. Oei, dit denkt Arjen, dit valt af. Wat Arjen er nog even net bij zijn het, Mark, is dat er een uitermate deskundige vervanger voor hem klaar staat in het team van verslaggevers van Omroep Friesland. Dus, de Omroep moet eerst beslissen of er überhaupt 2 verslaggevers dat is exact. Maar goed, het advies van Mark is dus, die lekker naar de harmonie. Ja. Want Roelof, je zei het vaak, play-offs, dat is vaak 50-50. 70-30. Dus Mark, het zei eigenlijk helemaal niks uit je favoriet binnen. Nee, ja, kijk, als je naar de kwaliteit kijkt van beide ploegen, dan hoef je geen discussie te hebben wie er meer kwaliteit of individuele kwaliteit heeft, denk ik. Alleen, ja, het feit is wel dat er volgens mij de laatste 16 ploegen of zo, dat er maar 3 erin zijn gebleven. Dus dat zegt natuurlijk wel wat. Dus ik denk dat het meer zit in de mindset, in het... Ja, kijk, de meeste ploegen zijn natuurlijk ontzettend teleurgesteld als ze in die play-offs komen vanuit de Eredivisie. Ja, vanuit de KKD is dat natuurlijk anders. Dat is een toetje en dat is vaak, zeker NAC is ook gewoon blij dat ze dat uiteindelijk hebben gehaald. Onder Ibala nog, volgens mij van plek 14 naar plek 7 zijn ze gegaan. Dus dat is, natuurlijk hadden we dat eigenlijk nooit verwacht, dus daar zijn we heel hartstikke blij mee. En wij zijn natuurlijk iets wat teleurgesteld. Alleen het voordeel is wel dat wij het nu al 1,5 week weten, dus dat wij er ons al op hebben kunnen instellen. En ook tegen Utrecht al verschillende jongens rust hebben kunnen geven, omdat bepaalde jongens niet 3 wedstrijden in de week kunnen spelen. Dus wij hebben ons er al op kunnen instellen. En wat ik zeg, volgens mij is iedereen er klaar voor en iedereen heeft heel veel zin in. Ja. Want... Nou, je weet één ding zeker. En dat is dat je het niet moet doen zoals MVV deed tegen NAC Breda. Want dat was een groot cadeautje, hè? Ja, die gaven heel veel cadeautjes weg. Ja. Nee, je weet, NAC is een erg gevaarlijke ploeg. Heel opportunistisch, heel veel lange ballen, heel veel tweede ballen winnen. En ze hebben een gevaarlijke spits voor met Omerson, met Van der Zanden, wat een hele bedrijvige jongen is. Ja, kan ook goed keeper trouwens. Ja, zo, die kon aardig keeper, ja. Ja, een paar aardige uittrappen. Dat heeft menig keeper wel eens minder gedaan. Maar, weet je dan Jan Bekker maar? Ja, nee, maar... Nee, zeker niet. Weet je het, jongen? Nee, ik heb nee. Van der Zanden, ja, die keeper die creëert van NAC. Die ben je lekker kwijt. Die eerste keeper was een goede keeper. Die ben je lekker kwijt. Centrale verdediger ben je ook kwijt trouwens. Tweede, och, wat een stomme gele kaart pakte die man. Dus dat komt jullie allemaal goed uit. En toen moest hij Van der Zanden op een goal. En die pakte ze met verve, moet ik zeggen. Inderdaad, geweldig uittrappen. Ja. Want Mark, hoe vaak heeft jou al meedien eigenlijk onder de play-offs? Bij Cambuur en ik bij de Graafschap, kan ik me heugen? Nee, bij Cambuur niet. Want Cambuur heb ik natuurlijk maar 1 jaar gespeeld. Toen werden wij kampioen in dat jaar. Dus hoefden we gelukkig geen play-offs te spelen. Ik heb bij de Graafschap 2 keer play-offs meegegaan. Ik ben 1 keer in de winter bij de Graafschap gekomen in 2015, meen ik. Toen stonden wij in de winter met 5 punten onderaan. Toen ben ik van Utrecht gekomen naar de Graafschap in de winterstop. Toen hebben we nog wel een hele eindsprint gemaakt. Eigenlijk zijn we er net niet rechtstreeks ingebleven. En toen speelden wij tegen MVV de eerste ronde. En in de finale speelden we tegen Go Ahead. Misschien kan je nog herinneren dat toen... ja, dat was een hele gezellige wedstrijd. Ja, dat niet zo'n gezellige wedstrijd werd. Aan het einde kwamen alle de Graafschap supporters op het veld. En het werd uiteindelijk vechterij met de spelers van Go Ahead Eagles. Slecht, man. Ja. En ik heb natuurlijk 1 keer met de Graafschap, met Henk de Jong en Sander van der Heijden natuurlijk 1 keer het wel. Zijn we derde geworden in de competities volgens mij. Ja. En toen zijn we via de play-offs gepromoveerd ten koste van Almere City. De laatste finale play-offs wonnen we van Almere. Uit speelden we 1-1 in de allerlaatste minuut. En thuis wonnen we 2-1 geloof ik op het nippertje. Ja, dat Almere City, kiest nou aan zijn wedstrijd inkomen. Ja, die kans die is in principe natuurlijk wel reëel. Dus, maar goed, eerst nu deze wedstrijd. Deze wedstrijd wordt al lastig genoeg.
Zo is het. Zeker Wedstrijd een voor NAC wedstrijd. uit- Die wedstrijd in de Graafschap Almere City, daar wie toen bij. Dat is echt wel een van de mooiste wedstrijden die ik zoen heb. Maar vooral qua sfeer en beleving derde. Is dat voor ik, Mark? Die promotie toen? Ja, dat was geweldig. Ja, de Graafschap is sowieso, denk ik, een van de mooiste sfeeracties sowieso in het hele land al. En we hadden toen destijds met de Joker, weet ik nog wel, dat we het veld op kwamen, dat we ineens zo'n Joker daar in het uitvak zagen bij Almere City. En Het gaat die spoken, hè, hoor je dan? Oh. ja, precies. Ja, de Graafschap is een waanzinnige club wat dat betreft. Sowieso een hele mooie club, maar ook wat dat betreft echt een fantastische club. Dus ja, dat was waanzinnig, die play-offs. En die wonnen we inderdaad toen. En toen ging de Graafschap naar de Eredivisie. Toen ben ik uiteindelijk naar Fortuna gegaan. Alleen, dat was echt wel geweldig om mee te maken. Ook een hele mooie club, Fortuna zit dat. Oh ja, prachtig. De lievelingsclub van Roelof. Vertel nog eens wat je van die stad vindt. Nee, ja. Nou, ik moet zeggen, ik kom best vaak in Limburg terug. Dus dat is wel een beetje over, maar dat heb ik ook zelf gedaan, moet ik eerlijk zeggen hoor. Ja. Ben een keer in een interview, dat was met Dennis Schouten. En ik ken Dennis Schouten best wel goed. En Dennis Schouten is natuurlijk heel erg vervelend in zijn interviews. Hij wil iets weg van Arjen de Boer een beetje. Eerst Yvonne Koldermeijer, nou Dennis Schouten. Hij doet toch ook die Juice Channel nu met die Jan, toch? Doet hij toch, Dennis Schouten? Ja, fout is dat, jongen. Ik zie echt een parallel met Arjen de Boer. Ja. Nou goed, het laatste dan nog even, Mark. Want in kwarten is Etienne Rijnen te gast hier in de podcast. De nieuwe technische man bij Cambuur. Jim, hij regelmatig contact, hè? Ja, ik heb wel regelmatig contact met hem gehad. Toevallig van de week nog even, ja. Dus, en elke keer weer met diezelfde vraag? Nou ja, de strekking is inderdaad wel... Kijk, hij heeft me natuurlijk in het begin gevraagd of ik open stond voor een terugkeer in Leeuwarden. Nou, ik heb toen gezegd, kijk, praten kan natuurlijk altijd. Maar in de eerste instantie richt ik mijn blik op de Eredivisie of het buitenland. En niet de KKD. Dus ik heb gewoon goed contact met hem en ze hebben mij een aanbieding gedaan. En voor de rest kijk ik de komende periode. Kijk, ik heb nu 2 weken gewoon ontzettend andere belangen. En is dat voor mij gewoon ontzettend belangrijk om er met Emmen in te blijven. Ik wil geen degradatie achter mijn naam hebben. Dus ik wil dit seizoen gewoon mooi afsluiten. Ik heb zelf een mooi seizoen gehad tot nu toe, dus ik wil het ook gewoon mooi afsluiten. Maar één vraagje, Mark. Je hebt dus een aanbieding gekregen van Cambuur. Ja. Oké, en sprak daar een beetje respect uit? Was dat een mooie aanbieding? Ja. Een goede aanbieding? Ja, nee, dat kan ik Cambuur absoluut niet ontzeggen. Die hebben heel erg hun best gedaan en die weten ook, ongeveer wat ik wil verdienen en waar ik persoonlijk aan denk. Dus die hebben mij heel erg goede aanbieding gedaan. Daar is niet zoveel mis mee. Alleen ja, het feit dat de kunstgras nog ligt, daar heb ik wel mijn bedenkingen bij. Nog een jaar kunstgras. Ik heb nu een jaar bij Emmen op kunstgras gespeeld. En natuurlijk het KKD, daar heb ik wel, dat stuit je dan wel tegen de borst. Dus, hoe kan het nou, Mark? Ik bedoel, de best bevreunde notabene maar de haartrainer. Dat is toch, de kist lekker, thuis ben je, hoe is net met elke dag 2 uur in de auto. Win-win toch? Nou ja, in principe zijn dat allemaal goede dingen. Kijk, ik kan inderdaad goed met Jos. Jos is een goede trainer en Jos is een fijn mens. Alleen nogmaals, ik heb zelf ook een hoop ambitie. En ik denk zelf dat ik op dit moment ook zeker nog op een hoger niveau kan spelen. Ach ja man, je moet niet naar Cambuur gaan. Hou nog op met dit hele verhaal man. Elke week hebben we het hierover. Mark Diemers kan 2-3 ton meer pakken bij een andere club. En is veel beter dan een KKD-niveau. Waar zitten we hier over de lullen man? Ja, kijk, mooi compliment Roelof, maar kijk, los van dat, kijk, er is natuurlijk ook een hoop sentiment bij. En ik vind Cambuur natuurlijk een mooie club en Cambuur is mijn club. Dus dat ik er ooit ga terugkeren, dat staat voor mij wel redelijk vast. Alleen, of dit nu het juiste moment is, dat is natuurlijk de vraag. Maar nogmaals, ik wil me eerst 2 weken nog volledig focussen. En dan ga ik kijken welke aanbiedingen ik allemaal heb. En dan ga ik daaruit een keuze maken. Dus zeg nooit, maar op dit moment acht ik de kans niet ontzettend groot dat ik in de KKD volgend jaar actief ben. Goed zo, het is duidelijk. Dankjewel Mark. En natuurlijk een heel soort succes. Ja. Succes. Chin NAC Breda. Pas op Omerson. Ja. Rood, wit aan de bal. Dat is Emmen. Dankjewel Mark.
Ja, succes. Hoi, hoi. Later. Jongens, we beginnen eruit. Heel fijn. Wij nog een paar overdenkingen. Tuurlijk, mogen we niet op terugkomen. Nee, en daar mogen we niet op terugkomen. Nee, Nee, en we beginnen met Andor. Ja. Andor. Emmen of NAC Breda? Nou, FC Emmen natuurlijk. FC Emmen. Geert, Spanje of Italië? Italië. Italië. Zo. En Roelof, Jervin Twente of het 20-jarig jubileum bij die eigen vrouw? Nee, 20 jaar jubileum aan mijn vrouw. Oké, dan nog een wij commentaar, Geert. Jongens, na je weekend, dan ben we er vanzelfs weer met een nieuwe podcast. Ik zou zeggen, gewoon dan. Dag.